In het begin op Spotify waren die algoritmes nog niet zo heel slim. En dan als je dan de jeugd van tegenwoordig luistert. Ik weet niet of je die muziek kent, maar het is hele goede muziek. En er wordt heel veel in gescholden. En er wordt ook gepraat over drugsgebruiken en over seks en zo. En dan werd je dus aangeraden dat je misschien, omdat je de jeugd van tegenwoordig luistert, dat je dan misschien Kinderen voor Kinderen ook leuk vindt. Het weer gaat een flikker out, pick-up, pijp, ik heb je gemist. Hoe klinkt het Songfestival in de oren van een algoritme? Dat kan ik me echt moeilijk voorstellen hoe dat is. Ja, heel schematisch, denk ik. Voor zo'n algoritme is het gewoon data en... Music notation, that's all it sees. If it makes some understanding of this, that is for the machine to know and for us to try to explore. Kan artificiële intelligentie net zo'n succesvol liedje schrijven als Duncan Laurence deed? In het AI Songfestival strijden internationale teams om met behulp van AI de nieuwe Songfestivalhit te scoren. In deze serie volgen we één van die teams en kom jij erachter hoe de muziek van de toekomst klinkt. Muziek klinkt voor een algoritme niet als muziek. Kijk, muziek is zoals wij dat horen, zijn dat eigenlijk geluidsgolven die een bepaalde trilling opwekken en in ons trommelvlies komen, dat daar in onze hersenen een signaaltje geeft van dan ervaren wij geluid. Maar voor een computer, dat is sowieso een digitaal domein. Dus dat betekent dat we die muziek moeten omzetten naar nulletjes en eentjes. What I hear is approximately this. Het klinkt nergens naar. Hij spuugt het gewoon uit. Eindelijk, dames en heren, er is genoeg gepraat. We gaan muziek maken. Ik ga naar Aaron en we gaan muziek maken. Tenminste, wij gaan niet muziek maken. De computer gaat muziek maken, maar ik ben benieuwd. Yeah, we up in the studio. What have you got, man? This is some software that I've written that allows musicians, artists to connect with the algorithm and creates short musical fragments that we can build together to make a full song out of artificial intelligence. How does it know what to make? Like, what did you put into it? So this is an algorithm that we developed for Telemagic, an artist collective, for making AI music performances. Yeah. We trained this algorithm on classical data and it created some very strange, complex melodies. But for this project, we're using pop music and Eurovision data, so I expect it to be a little less daring. Do you like Eurovision Song Festival music? Is this where I have to be honest? Did you put some little kleine and frenna up in that as well? Of course. Okay. Yeah, we stole your music. I think everyone hopes that in the software there's a big button that just clicking on it would generate a pop hit instantly with no other inputs. But unfortunately, that's going to be a future feature down the line. So we've got a blank track. I can click generate. And we have generated a short musical phrase that we can now listen to. Okay, and is this a bass line or is this like... So what we see here is the notes that the algorithm has generated. So you can see the individual notes. So when we play this, what happens is it sends musical instructions to some synthesizers that I've set up over here. This is what actually makes the voice. Yeah, we up in the studio. The algorithm creates musical phrases, not full musical scores. So it's up to the musician or the user to create a structure to define how many choruses to have and which verses go where and if there should be a bridge or an instrumental. So I'm going to play this now through this synthesizer that I've set up here on the screen, and let's take a listen. Yeah. So the AI can generate thousands of musical phrases if you really wanted it to, and that way it can explore a lot of musical ideas that human artists might never even think of or dream of. This can be quite inspiring for the artists. They might suddenly hear a chord progression that they might never have played with themselves or might think was wrong. It feels like we're finally living in the future, man. Yeah, right. Are a lot of people doing this? Are you like are you at the forefront of this? Or? Not many people are doing it right now, but there's a history since the late 80s, early 90s of people creating algorithm music. Okay, that's crazy. Okay, wow. Een van de pioniers die computers naar muziek liet luisteren is David Cope. In de vroege jaren 80 was hij bezig met het componeren van een opera toen hij ineens helemaal vast kwam te zitten in het schrijven van de muziek. Hij fantaseerde hoe geweldig het zou zijn om een programma te hebben dat kon luisteren.
en speciaal voor hem muzikale ideeën kon genereren. Hij ging aan de slag en 10 jaar later lukte het hem. All of a sudden it was just exactly right, and I couldn't believe it. It was one of those really true aha moments in which I actually felt that maybe it was playing one of the real Mozart sonatas. I just couldn't believe this was something new that I had not heard before. Wat Coop had gedaan was baanbrekend, maar ook complete waanzin. Zijn algoritme kon namelijk nieuwe muziek genereren, maar de duizenden muzikale patronen die nodig waren om daartoe te komen, had hij stuk voor stuk handmatig ontcijferd en ingevoerd. Monnikenwerk. As my wife would tell you, I'm nothing if not obsessive, so it was not a problem for me. I just did what I had to do. En dit is waarin de recente ontwikkelingen van AI een gamechanger zijn. In de jaren 80 bijvoorbeeld, AI was echt op basis van regels. Als dit, dan dat, als dat, dan dit. En dat doen we meestal niet meer. Nu is alles op basis van het herkennen van patronen. Dus je kijkt in het verleden, in ons geval, naar heel veel muziek, maar kan ook naar heel veel beelden, naar heel veel teksten. Bijzonder veel, meer dan wij als mensen ooit kon lezen of kijken of luisteren, leert eigenlijk door herhaling. Wat zijn de belangrijkste patronen? Dit is wat men bedoelt met machine learning. En in het bijzonder deep learning. Maar hoe werkt dat dan precies? So what you would do is you would feed examples like this image is a cat, this image is a dog, this image is a horse. And when you feed in one image, that's a bunch of numbers. The network processes those numbers and out comes a decision from the network. And it might say, I think this much chance this is a cat, this much chance a dog, and so forth. Now the next step, the learning step, will say, it is really a cat, in this case. And then it'll backpropagate that signal and change the strength of the connections between the neurons such that it's a program that activates more on cat for this particular image. And after doing that for millions and millions of images, this network will be rewired in a way that it'll now make the correct decision on an image it's never seen before. And that's really key. This network is not just building up a database of things it's seen in the past. It's going to learn the pattern that's present in the data and then be able to generalize that pattern to new things in the future and recognize things in new images it's never seen before. The original MIDI files. Intussen is er voor het team een spannend moment aangebroken. Het algoritme van Aaron is klaar met trainen op de Eurovisie Songfestival data. Tijd dus om voor het eerst te horen hoe het Songfestival in de oren van een algoritme klinkt. Die algoritmes die voeren eigenlijk gewoon uit wat wij daarin stoppen. Dus waarschijnlijk wordt het gewoon standaard middle of the road muziek, denk ik. Maar ik ben wel heel benieuwd. Ik heb er wel zin in. Ik hoop dat het gek is. Iets wat je denkt, hè? Wat is dit? En ik denk dat dat leuk is. Ja. Oké. Ready? Oké. Yeah, okay. How many of these we've got? We have 450. Wow, that's a lot. That's crazy, man. Wow. If your AI can compose, it also has endless patience that it will make melody 1, melody 2, melody 3, melody 4,000, melody 4 million. So you need some other tool, in the end, some other piece of AI to help you sort through this mess and figure out which of these melodies that the AI has generated is most likely to be interesting to me for my project. En dat is precies wat we in de volgende aflevering gaan doen. Kan het algoritme van Ashley voorspellen wat de meest succesvolle Songfestivalmelodie is? Sounds like crazy Stevie Wonder music. Yeah, this is... Ben je benieuwd naar het resultaat van dit AI Songfestivalliedje? Of een van de andere internationale inzendingen? Luister en beoordeel alle nummers op vpro.nl/AI Songfestival.